Zo'n 1000 man verzamelden zich tegen 7 uur op de parkeerplaats voor het stadhuis. Voor wat een beschaafde demonstratie moest worden. Maar lang ging dat niet goed. Binnen 3 kwartier vlogen de eieren tegen het gemeentehuis, werd er met vuurwerk gegooid en toen ging het los. Een aantal man besluit het gemeentehuis te bestormen. Naar binnen kunnen ze niet, dus slaan ze hard op de ramen van de raadzaal waar op dat moment een vergadering plaatsvindt. Niet veel later arriveert de ME. En dit was precies niet de bedoeling van de initiatiefnemer. En het voorval wat er is geweest met het varken, daar willen wij ons ook volledig van distancieren. En ik denk dat dit een mooie gelegenheid is om te kunnen laten zien dat het ook anders kan. Dat wij als Hees wel degelijk iets willen doen, maar dan op een andere manier. Maar zo liep het dus niet. Een ander vraagt om iets, dat krijgen ze niet. En voor die mensen worden meteen verlichting gemaakt, een fietspad of een voetpad aangelegd. Dat kan allemaal. Dat is gewoon schandalig. En hier onze eigen mensen in het eigen dorp die vragen iets en dat is gewoon niet klaar. Om 9 uur kondigt de gemeente een noodbevel uit. De toegangswegen naar het centrum van Hees worden afgesloten. Een kwartier later weet de ME de laatste demonstranten van het plein te krijgen. Maar als het aan Hees ligt, is het nog niet voorbij. Eerlijk gezegd, als het jouw woord geeft dat die 500 komen, dan zien we verder. Maar dan komen er nog meer problemen, want dan gaat het echt uitbarsten.